Ja, Bert. En dan nou in gewoon Nederlands. Kun jij dan uitleggen waarom ik hier een bonnetje heb van 5 Oost-Europese hoertjes met jouw handtekening eronder? Het af te leren. Ik moet naar huis. Koken van Harry. Ja. Dag meneer, weet u waar we Gila kunnen vinden? Wat, Gila? Jullie op zoek naar die heks? Hoezo denken jullie dat het een heks is? Zal ik dat uitleggen? Ja. Wat is dit? Ja, het is een hoop deeg. Het ziet er walgelijk uit. Dit is de allermooiste taart die mevrouw ooit gebakken heeft. Oh. En wat die heks gebakken heeft, was heel bizar. Tada! Mooi, hè? Hoe vinden jullie hem geworden? Dat is raar. Maar omdat jullie die taart raar vinden, is ze een heks. Nee, natuurlijk niet. Maar haar buurjongetje had daar laatst wat van gegeten. Hij is er echt doodziek van geworden. Hij is vergiftigd. Je bent een heks, heks. Een heks. Ze is een heks en heksen moeten dood. Maar vanwaar al die vragen? Zijn jullie zelf soms heks of? Dat is het toch een geweldig boek, hè? Dat heb ik toch eigenlijk een mooi vak. Schat, je bent mijn pensioen. Ik ga nog even bakkie doen bij mijn oude werk. Doei. Ik weet het nog goed, het begin van mijn carrière. Werk was vies, zwaar. Ik weet het niet hoor. Ik denk toch maar die rode. Komt goed. Adem in. Adem uit. Ja, sorry hoor, maar ik zou denk ik toch gewoon voor die blauwe gaan hoor. Nee? Oké. Sleutel overdraagt. Doei!